Ik denk dat we een hele hoop mensen die nu nog werk zoeken de komende jaren echt wel weer een baan zullen vinden. Maar ondertussen gaan ook heel veel mensen hun baan kwijtraken. En ik sprak deze week ook nog een verzekeraar die ook weer bezig is om zijn callcenter te sluiten. Omdat dat werk wordt vervangen door robots. Ze zijn gewoon een robot aan het ontwikkelen die daar die klanten gewoon te woord kan staan. Ja, dat raakt gewoon weer honderden mensen bij alleen deze verzekeraar. Dan heb je het over honderden mensen honderden die in de komende 2-3 jaar dat robotiseringsproces? Zo'n verzekeraar hoopt misschien van wel, hè, want die techniek moet snel ontwikkeld worden. Maar laat er dan wat hapering in zitten en laat het dan 4 of 5 jaar zijn. Maar vervolgens rolt zich dat wel uit van de verzekeraar naar een bank. En van een bank naar een andere organisatie die met allerlei klantcontactcenters te maken heeft. En ja, nog heel even, en je bestelt ook al je dingetjes die je via bol.com of zo bestelt. Alleen maar via robots als je ze eventueel belt. Dus een callcenter of een contactcenter van een bank is natuurlijk overal te kopiëren. Dus iedereen gaat het dadelijk op dezelfde manier doen. Dat soort banen gaan verdwijnen. Automatisering en digitalisering en robotisering gaat enorm om zich heen grijpen. En vervolgens is er ook een generatie die daar nog niet helemaal mee kan werken. En dat is de 50-plusser. Dat is geen doemscenario, maar wel gewoon een feitelijke constatering. En ik denk dat en wat die kunnen mensen, we dan ondernemen? Nou, ik denk dat we toch een serieuze discussie moeten gaan voeren over een basisinkomen. En dat is misschien een lange termijn discussie, maar op de korte termijn moet je mensen uit die controle-economie halen. Het feit